Ik ben hier nu inderdaad een kleine 2 maanden en het was voor mij en mijn gezin was het echt een warm bad om hier te komen. De mensen zijn heel vriendelijk, heel open en heel blij en enthousiast. Ook over de Marnierskazerne en mijn functie. En we hebben het ontzettend naar ons zin hier. Dat het een hartstikke modern ziekenhuis is. Echt een heel mooi ziekenhuis ook, met hele lieve, fijne, zorgzame mensen die erin wonen. Nou, dat wij voor zorg hier hartstikke goed terecht kunnen. Niet alleen wij als militair, maar ook als gezin. Als er iets is, hoeven we niet helemaal naar Savaneta, maar kunnen we direct hier naartoe. En dat geeft heel veel vertrouwen. We hebben een korte rondleiding gedaan, waaronder dus de bloedbank, het laboratorium, spoedeisende hulp en we zijn op de ICU geweest en als laatste nog op de apotheek. En we hebben die keuze gemaakt omdat het vooral ook eerste lijnszorg betreft en dat ze graag willen weten hoe de opvang is en de eerste opvang wat betreft hun basis, de kazerne. De highlights die we hebben besproken is hoe we elkaar kunnen helpen. Dus we hebben beide een zorggevende instantie, zowel het ziekenhuis als op Savaneta. En we hebben mekaars hulp nodig soms. En hoe hebben we dat gedaan? Of hoe gaan we dat doen? Dat is wat we hebben besproken. Ja. Een afvaardiging van de kazerne was bij ons op bezoek en heeft een rondleiding gehad door het ziekenhuis, heeft onze faciliteiten gezien. Wat natuurlijk voor hen heel belangrijk is om te weten, omdat zij ook heel veel medewerkers hebben die ook weer met familie komen en kinderen. Dus zij willen ook weten van, nou, als er iets is, waar kom ik dan terecht? En andersom is het voor ons heel belangrijk om goed contact te hebben met de kazerne. In het geval van calamiteiten, nou ja, af en toe regent het en af en toe hebben we lekkages, af en toe hebben we overstromingen. Nou, dan hebben we in ieder geval een team wat kan meehelpen om zandzakken te vullen. Maar ook zelfs om mensen te vervoeren, wat in het verleden is gebeurd. Maar ook om gewoon als het nodig is, ja, ons echt te komen helpen om het ziekenhuis nou ja, uit situaties te redden die eventueel gewoon voor onszelf overstijgend zijn. En ik denk daarnaast dat het heel goed is om met elkaar samen te werken op dit eiland. Elkaar in ieder geval te kennen, omdat we uiteindelijk een gemeenschappelijk belang hebben. En dat is het dienen van de Arubaanse samenleving, het dienen van ook de mensen die hier op bezoek zijn, zoals de toeristen, maar natuurlijk ook de illegalen. Nou, de gesprekken waren in ieder geval heel erg goed en heel positief. De nieuwe commandant ontmoet, een jonge, nieuwe, enthousiaste man. Die in ieder geval ook weer een aantal stappen wil zetten. Dus we spraken onder andere ook over duurzaamheid, wat de kazerne de afgelopen jaren heeft bereikt. Nou, wat ook zeker voor ons als ziekenhuis interessant is om over te gaan nemen. Dus ik hoop dat we daar nog heel veel stappen in gaan krijgen. Maar ook in het uitwisselen van personeel, zodat wij een kijkje in hun keuken kunnen nemen en zij bij ons. Maar tenslotte ook breder trekken, zodat er weer een open dag komt, in ieder geval op de kazerne, ook voor HOH-medewerkers. Zodat wij met elkaar en onze kinderen en kleinkinderen daar kunnen gaan kijken en kunnen bewonderen wat er allemaal te zien is. En andersom ook weer voor de kinderen van de kazerne, om toch te weten wat is nou een ziekenhuis en wat gebeurt er allemaal. En hopelijk kunnen we heel veel mensen enthousiast maken om uiteindelijk voor het HOH te komen werken. Want dat is natuurlijk ook een van de doelen die we steeds hebben. Dus al met al heel positief. En ik weet zeker dat er een mooie vervolg gaat komen.